Maar we gaan nog een ambtenaar aan de tafel. Dat Ja, gaan we net zo vaak. Nee, dat houden we inderdaad net zo vaak. En dat al oude vooroordeel van ambtenaars die doorgaan niks. Die, Ja, zeker net op zaterdag. En zeker net op zaterdag. Maar toch zit hier op zaterdag een ambtenaar van de gemeente Tietjeksterdeel, Ingrid Hoekstra. Goeiemorgen. Goeiemorgen. Doe haast, nou ja, dat klinkt wat neuven misschien, maar de omroep in de portefeuille. Klopt. Dus doe mij die ek, nou ja, zo nou en dan daar even mee bemoeien op het beleid van de gemeente Tietjeksterdeel. En nou, wie kennen we wel? Ik zei van, de kist wel eens even welkom in de studio. En doe wist je van hem mooi op het theater om dit een keer mij te maken in de keuken van RCV en om even oprichten. Wat vind je er nota van? Ja, het is gewoon leuk te zien hoe het natuurlijk doe juist wel op de radio. En als je, nou maakt het zelf bij mij. Dat natuurlijk wordt zeer leuk. En ik vind het leuk om die zo een keer te zien. Maar in een orenrol. In orenrol, ja. Ja, Luc en ik zeggen altijd, we hebben echt een radiohoofd. Dus het is goed dat we op radio winnen. En dat was fris dicté toen ik presenteerde. Dat Dat was het beste. is Dat we echt iets zien op televisie. Dat dus, weer weer op televisie. Maar nou ja, hartstikke leuk dat je er bent hier in de studio. Want ik zei correct, doe haast de omroep in de portefeuille. Maar wat is die functie bij de gemeente Tietjeksterdeel? Wat doet je van werk en wat is die titel? Nou, mijn officiële titel is beleidsontwikkelaar WMO en welzijn. Nou, ik zeg het meestal gewoon beleidsmedewerker, cultuur, Friesk, bibliotheek, laaggeletterdheid en 2 subsidieregelingen. Samenleving en het wapenbudget. Dus een heel breed portefeuille. En daar je het RTV Nov ik bij. Dat deed er echt mee. Ja. Maar dan neemt het heel wat op. Dan denk ik, doe haast wel 50 uur in de week dan. Als het alles Dat valt mij, hè, 26. 36. Nou ja, toch wel. Dus dat is inderdaad WMO en cultuur en Friesk en de omroep. Dat Ja, is... WMO net, ja. Dit is mijn titel. Maar Ja. ik ga voor de rest zelf doe ik niks met WMO. Maar het is gewoon de titel van beleidsontwikkelaar. Maar wie halen hier uw eigen portefeuille daaronder. Ja. Oh ja, dat is dan weer onderverdeeld. Ja. Ja. Nou, de Bregenij hier, waarom was die best? De omroep, Ed Veenhoff, in de portefeuille. De gasten die hier komen, hebben we wel vaak van, ja, waar ben je wel eens geweest? Maar je vaart hier met de studio in Glinstraat en daarvoor in Keyhole. Mensen thuis die dat misschien nog wel weten. Ik weet dat echt nog. Toen zie ik vroeger kanaal 30. toen zie ik echt om naast ja precies, naast waren collega Luc Tuinstra en Dirk en Annelies winnen toen ik al. Best een heel lange geschiedenis. En toen weer het kanaal 30 en we hier het er correct even noemen. Maar die ik, toen zei ze van, nou dat weet ik nog wel. Ik ben daar mee opgegroeid. Dat klinkt wel heel zwaar. Maar dat wist toen dus nog. Van dat wie kanaal 30 Dat wie werden. kanaal 3 nog. Zei ze dan, nou best wel heel oud, ja. Toen dat al je nog wist. Ja, maar ik zei ik die toen echt al mij. Maar we zijn al hier wat ouder. Nou ja, wie ben we? Maar de kanaal 30 ben we opgegroeid. Ja, en dat Wat boven- waar komst toen wij? Ik kom zelf uit Samaarwij. Dus uit onze eigen gemeente wij. Dus ja, kanaal 3 zit boven het hele vroegere oude paskantoor. Dat later de kringloop nog in zitten. Oh En jee, Luc, weet Luc dat nog? En, Ja, Luc ja. draait al wat langer. Maar Dirk en Annelies, weet dat ook nog? Er zitten nog appartementen in en beneden zit vakwerk en er zit nog wat in. Dus dat wordt ja. verheerd, ja. Ja. Oh, dus dat wist nog. En hoe ging dat toen? Wie op een hechter er toen ook al? Dat is ook weer even om me heen. Ik ben heel goed daaruit op dit interview, mensen. Maar exclusief, toen was ik wel heel jong natuurlijk. Dat weet ik al net meer. Maar kanaal 30 wie vooral van mij. Ik, de beelden die staan op televisie, een soort deeltekst in. Oh ja, ja. De kabelkrant, wie niet van de eerste? De kabelkrant, ja. De kabelkranten. Ja, ja. ja. Dus dat, ik had nog een hele mooie foto's. Ik denk, wie mijn man en ik ben toen trouwd. En hier we de Efkes, die wie ik leidster van. En die wien er toen. En toen ben ik ben we op een foto kwam bij kanaal 30. Nou, Dus dat stinken voor televisie. Hè, maar de jongens zijn te zien, ja. wat leuk. Dus dat is al heel lang geleden. Maar is Dat die foto op het voetbalveld maar? Nee, Oh, nee. in de studio? Nee, gewoon in huis. He, toen weer het kabelkrant weer ervoor. En dan gaan we even ervoor. Zei van, we zijn op een foto met alle jongens. En dus een foto kwam en die is op kanaal 30 dan. Nou, wat een Lutsen niet. Ja. Ja. Dat is toch... Ja. Ja. Maar, Nee. maar ja, de kabelkrant, want we in de eerste radio weer de eerste. En letter ben met de kabelkrant begon. En we zijn echt, van in Friesland sowieso de eerste kabelkrant die er weer. Weet je dat nog waarom er op Friesland? Hoe is dat zo? Nou, dat is best kennen. Maar we vinden het wel belangrijk, want iedereen die overal zei dat Sint-Wurg is het oorst, omdat het zoveel media is, maar dat was toen echt heel bijzonder. De radio zit erachter en de Ja. meesten luisteren, die zeggen
naar de radio. Zo wie het ongeveer. Die Ja. zeggen naar de radio, Ja. dat is Ja. ook zo. Maar, want we zijn nou toch aan het bromsje naar de goede oude tijd. En Lucas te bellen wie ik even. Ik wil hem toch even nemen. Peter Thibaut was er toen altijd mij Ja. presenteerde. Ja. Dus hij is helaas niet meer onder us. Maar ja, dat weer een geval apart. Om het maar zacht uit te drukken. Ja, hou ik 180 hier hou je zitten. te 180 presenteren. hier, Ja. Ja. Ja, helaas had Peter dat net hellen. Nee. En Maar, je- maar die weet ik al niet. Die. ja, Ja, die weet echt heel lang. Maar mooi dat een ambtenaar hier zit die inderdaad nog een niet wit werd Een het door actieve- had. een Ik. Dat is echt een wel actieve handig. herinnering daarom had. Dat is dan wel Een mooi. actieve herinnering, Ja, zij is ja, goed. mooi. Ja, precies. Ja, dan ben ik gewoon, die had het al lang niet meer. Ja. Nee, dat doe je niet om, maar dat had ik geen bedoeling. Hè. Nee, nog dat niet. dacht ik al. Nee. En Ingrid, ja, en we haasten als gast ook nog wethouder Jan-Pieter van der Velde. Een beetje die baas, hè. Dat was ook een beetje was dan Ik zelfs zie van hem die- even, hoor. Ja, precies. Je zit er al aan een koffie. Ja, maar, baas valt mij, hè? ja, dat natuurlijk. De wethouder die beslist helemaal niks. Dat ben die wel. Ja, prachtig. Hey, doe best dat Jerk al grutsk op die werk. Doe vies het mooi om te doen. Doe hast een hele brede portefeuille. Hast du voor jezelf, want doe best een echte teacher. Hoe zeg je dat? Teacher Dealer, Ja, teacher T-dealer, zeg dat maar. Nou ja, T-dealer. maar dat is in mijn optiek wel heel mooi dat je zo'n brede portefeuille hebt in die eigen gemeente, waar wij komt, want dit is die thuis in principe. Ja, toen wist een beetje grotendeels hoe de mensen hier binnen, hoe ze denken, de geschiedenis van de gemeente. Ik ken de gemeente zelf ook goed. Ik werk je nou krap aan, hoe lang werk je nou? Ja, 6 jaar denk ik. En de eerste 4 jaar had ik als bestuurssecretaresse werken bij de burgemeester en wethouders. Dus Oh, een heel putte kennis op die en ook zo'n dus een jaar beleidsmaai werken. Dus ik ben heel blij van die kant te krijgen om verder te ontwikkelen en te groeien binnen de gemeente en alle mogelijkheden die ik daarvan krijg. Dus ja, toen wist wel putte van de gemeente en wat er in de gemeentehuis gebeurt, maar ik van de mensen, hoe het mensen hier denken en binnen en dat is wel heel fijn. ja, dat kan ik me heel goed voorstellen. Maar haast u vanuit die baan en die werk, dat zei ze van dat zoek ik nog wel eens zien willen van het eerste deel. Dat is eigenlijk mijn missie. Daar heb ik een beetje invloed op. Als toen dingen, dat zei ze van, nou ja, daar wel. En we zullen de wethouder net aan. Maar, Ja, ik ga wonderen. Ja. en dat is. Nou, dat had me even nog stil. Ja, dat hoor. dacht ik al. Ja, dat was zo jammer. Hè? Dat ben bij mij aan het ontwikkelen. Bedankt voor die komst. Bedankt voor dit interview. Nee, dat ben bij mij dwalen, maar ik ga wonderen. Ja. Nou, een beetje, had dat maar die werk te maken dan niet Had meer? zeker met mijn werk te Ja. maken en meer dat is cultuur en welwezen meer beeld krijgt. Dat is voor de sociaal basis, versterking sociaal basis. Dat is dat cultuur, dat is dat gewoon meer beeld krijgt. Dat, dat cultuur niet meer op zichzelf iets bloot. Maar dat het een hele prutte werking had kan voor in eigen geest, lichaam. Ja. En Dus, dat kan misschien ook wel wat waan voor de beeldvorming. De ben vanzelf ook partijen die zeggen cultuur, maar wat Ja. is er vol heel in sterker. Maar als er dan bewezen komt dat het ook wat goed docht voor het welwezen van de burger zelf. Nou ja, je begint van morgen natuurlijk CBC gaan Ja. in de studio. En dat is natuurlijk, dat is ook erg goed. Hè? En dat je het ook beeldcultuur en ja, die Ja. verhaal moeten wel bewaren blijven. Dat is heel belangrijk, heel wichtig. Wat zie ik al zei, ik voor de band, voor ons night-team, dat die weten wat je bad is. En dat is net alleen nog, cultuur is een prut, erfgoed is ook zo'n prut. Het is net alleen nog een gebouw, maar het ben ik uw verhaal, uw wezen. En uw identiteit. Uw identiteit. En Ja. dat moet wel bewaren blijven, maar we trooien aan. En dat vind ik, nou, misschien dat ook wel een van mijn missie. Als dat zijst, Nou. om dat terug te gaan, om elke keer, omdat dat cultuur en keus net iets is, een gebouw of een verhaal of Of een een, schilderij. of een schilderij. Ja. Maar dat Ja. achter een schilderij een heel groot verhaal zit. Ja, mooi. Nou, mooi om te zien dat er inderdaad een bevlogen ambtenaar hier rond tafel zit. En Nou, dat dat is, ben heel prettig, hè, biedt het Ja. ja. En bij je orgemeen, nee, maar ik wil zeggen. Bij Maar mij- bij mij zie je een grap met Jood ambtenaar. nee, Sowieso, nee, Noem doe maar. absoluut Dat komt er nooit weer in. Dat is, nee, dat is... Ingrid Hoekstra, beleidsmedewerker, zo is dit mooi. Die zegt een tegen dank voor die komst. En Nou, succes die- met die werk. En we komen die goed. vast wel eens in. En beloof nog even zitten.